Het lange wachten is voorbij. Dit is toevallig programma nummer 1, nog op Betacamband, met een optreden van de Heideroosjes. En ik weet, de hoofdredacteur destijds, zij zag het programma en zei, mijn moeder zet dit af. We were just 15, we were pissed and proud. We couldn't play, but we were loud. Ja, dus in het einde begon met het maken van de muziekfabriek. Ja, de omroep vond, en ik vond dat ook, dat we een live muziekprogramma moesten hebben. Ja, wat ga je ze dan doen, wat ga je ze dan doen? Ja, we hebben de muziekfabriek bedacht. We gaan een plek zoeken, we hebben ook lang gezocht. We zijn uiteindelijk bij, in Tulschinnen bij de brouwerij uitgekomen, het proeflokaal. Dat boeden we gans om. Echt, en dat deden we 2 dagen achter elkaar opnemen. En dan hadden we 4 programma's. In de muziekfabriek. En ik wilde Luigi laten zien wat er een brede range aan popmuziek wordt in Limburg. En dan wil ik een afwisseling maken tussen de bekende namen, die iedereen kent. Carboon, Rauwenhuizen, de Janse Baggerband, maar ook de onbekendere namen. Het grote onderscheidende vermogen van de muziekfabriek is dat ze door Limburgse bands zijn. Bands uit Limburg. En het is best nog altijd vanuit Limburg lastig om airplay te krijgen, ook op nationale zenders. Nou, dan hebben ze door een lokale zender voor, of een regionale zender als L1. Dus dat is ook echt wel de taak van ons, dat podium. En kijken of mensen door een opstapje kunnen maken naar eventueel verdere stappen in een carrière die ze gaan maken. Mijn ervaring is altijd geweest dat wie groeit tussen aanhalingstekens een band uit Limburg ook wordt. Muziekfabriek heeft een bepaalde naam, ook een bepaalde kwaliteit. En bands voelden zich nooit te groot om door te spelen. Het allerlaatste live optreden van de band Volumia, reuze groot in die periode, wordt er echt wel gewend in dat brouwerijlokaaltje in Tulschinnen in de muziekfabriek. Geef alleen je lach en ik verdwijn. In dromen waar we eeuwig samen zijn. Duk zijn de artiesten die je best al lang aan de weg tummeren. Was van denkt, ja, waarom is die of die nog niet Limburg breed doorgebroken? Ja, en die probeert ze dan net een zetje of een duwtje te geven de goede richting op met een optredende muziekfabriek. TVN heeft metgedaan in het 3e seizoen van de muziekfabriek volgens mij, het 3e jaar dat we deden. Singer-songwriter wedstrijd. Ja, die hebben we al. We proberen ook aan de voorkant goed te kijken, maar ook aan de achterkant. Bijvoorbeeld artiesten die het nog altijd goed doen. We hebben René Inne mee gehad, we hebben Carboon gehad. Ik probeer altijd een soort mix te maken tussen upcoming en dingen die al gevestigd zijn en die de moeite van het bekijken nog een keer waard zijn. En misschien gaat Linda Zijlmans wel naar Nashville. Want dat is de bestemming die ziekeus als ze de Alpha Award wint. De prijs voor de beste singer-songwriter van Limburg. De mensen hier in de muziekfabriek. Een van de hoogtepunten uit de muziekfabriek is voor mij, we rijden Rauwenhuizen. We hebben Rauwenhuizen Dukker gehad, zijn nog altijd bereid om mee te werken. Maar wij hebben ook altijd nog een andere artiest bij. En dat wordt in dit geval Chantal Jansen, speelde in de musical 42nd Street. En ja, die wil graag komen. Ik wil ook wel graag wat zingen, dat wordt allemaal geen probleem. Maar ze moest eigenlijk vanuit het management, tenminste dat is me altijd zo verteld, zou ze iets uit de musical moeten zingen. Daar heeft ze niet zoveel zin in. Ze wist dat Rauwenhuizen komt spelen. En toen dacht ze van, misschien kan ik wel het liedje Liefde doen. En toen heeft Tren zich achter de piano gezet. En ze had dat prachtig gezongen. Ja, en uiteindelijk is dat ook officieel uitgebracht op een single-opname. En is het een soort klassieker geworden in de Limburgse muziek. Daar ben ik goed. Ik keek veel te diep in jouw ogen. Ik raakte compleet van mijn stuk. Voor een band is er in Limburg tot nu toe geen programma waar ze live in kan spelen dan in de muziekfabriek op L1. En dan mocht ik dat programmeren en bedenken en presenteren. Dus dat heeft me altijd wel met grootsigheid vervuld. Tegen mij terug. Ik wil dich voor altijd verwerven.
voor altijd met een beetje geluk.